Dispuut der Navigator Studentenvereniging Groningen Seritus. Trouw te blijven tot in alle gekkigheid. Ja, dat beloof ik. Hartstikke mooi. Dat mag ook niet. Hartstikke mooi. Hierbij ridder ik Maria Grietje Mulder. Officieel in de orde der serie tijden. Met alle bladibladibla eromheen. En u bent vanaf nu lid van het mooiste, gekste, waanzinnigste dispuut der NSG. Tot in alle gekkigheid alweer. Ja, nou, Tot in alle gekkigheid.